Hier liggen meer dan 10.000 Limburgse schatten. Zoals dit zwaard uit de Eerste Wereldoorlog, deze Romeinse zuil en zelfs dit vrouwtje uit Lottem. Alles wat ooit in de Limburgse bodem is gevonden, vind je hier terug. Hier in het depot liggen 10.000 vondsten die eigenlijk in een museum zouden kunnen liggen. Prehistorische vondsten, Romeinse vondsten, middeleeuwse vondsten en ook nieuwe tijdvondsten. Het voornaamste is vuursteen uit de prehistorie en aardewerk uit de middeleeuwen. Het gaat van haarspeldje tot oude waterput. En dat is nog niet alles. Hier komt de Limburgse geschiedenis weer tot leven. Met behulp van 3D-scanners en printers reconstrueren ze kapotte of vergane voorwerpen, zodat je kunt zien hoe ze er ooit uitzagen. Wanneer we een aantal lagen over elkaar heen leggen op deze 3D-scan, dan kunnen we ook bijvoorbeeld deze krasjes zien. En dan kunnen we toch meer ontdekken over wat er precies is gebeurd. Kookpotten, zinkgerei, drinkgerei, vuurrotvaten. Duizenden kleine stukjes van één grote puzzel. Dit komt allemaal van kasteel Valkenberg. Kasteel Valkenberg is opgeblazen in 1672. En we proberen dus uit te vinden wat de datering is van het aardewerk en wat ons dat vertelt over het kasteel. En daarmee kunnen we uiteindelijk dus een heel verhaal vertellen over het leven, zeg maar, op die plek destijds. En die worden allemaal veilig opgeslagen in de archiefkasten in Heerlen.